Ik mag je graag weten. En ik alleen nog. En het is mijn lust en mijn leven. Ik ben hier, nou ja, gewoon in het vangstseizoen ben ik hier gewoon al daar. Maar zo ik geen halm met naam gooi. Oh. En die ik van me sta. Nou, zo. Ik ga hier nou naar dat eind. En dan straal ik daar wat voer in de piepen. En dan ron ik gewoon op de binnenkant in die piepen. Dan zie je me niet. Maar ik kom er hier weer uit. Ja? Ja, daar ben ik maar een beetje in, hè. Die maken die erin binnen, dat ben maken een. En die kom je helemaal aan zien. En dan moet die wielen bij komen. Ik neem wat daar voor hierin. En ik neem wat en dan, als die erbij, dan ron ik je weer en dan daarachter. En dan ben ze bang van me, die wielen ben bang. En die vliegen omheen en dan vliegen hier in om. En dit is vliegnet, heet dit. En zo en dan kan ik ze uitpakken. Zo werkt het. Het is heel eenvoudig, het is helemaal niet moeilijk. En ik dan moet een dek en zoet krijgen. Nou ja, het is dus zo. Ik ben al jaren bezig dat ik de eindjes loslaat. En die jerken, die vang ik nog. Als er veel minder eindjes zijn. Nou, en daar gaat het om. Dat die wel los om te sparen en een eindje luid weer. En jerken niet. De meesten dat doen dan nog niet. Ja, de techniek stiert er niks vanzelf. Je vangen ze dan en dan ben je voor de polier, toch? Ja. Ja. Zo die maken die controleren. Ja, de meesten, zo dat nou. Zo vernemen het als vreemd volk is. Hè? Hoe wil je kooiken? Hoe wil je kooiken? Ja. Als die een huid ik kooiker is. Als je. Als die ik kooiker is. Ja. Nou, dan moet kooiker, of kenskooiker worden, zo mag ik het zeggen. Ja. En dat is gewoon zo goed. En, Want jij vond het wel mooi. Je ging heel ik, vaak naar ik, uitmaken. ik weer van Lietsau weer mooi. Zo altijd. En, nou, en ja, zo'n tien kantoren. En je moet niet vergeten de groeis erin op. Hè? Wat vind je er nou om? Ja, nou, dat is hetzelfde, dat denk ik, als een boer heeft. Als je mijn werken, ik ben goed op een been, ben ik heel goed. Ja, want je bent de jongste net meer, hè? Nee. Hoe oud ben je al? Nou, dat. Oh. Ja, ik weet het wel, maar de meeste Dat wist het wel. Ja, ik weet het wel, ja. Ja, nou. Maar ja, voor de meeste thuis, hè? Ja, dat Ja. is. Ik ben 90 hier. Zo, Ja. zo. Nou ja, dat mag ik niet maken. Maar het wordt al gewoon minder. Je failliet en neem maar op. Ja? Ja, dat komt maar gebreken, hè. Zeg, je eet het. Maar als je aan de andere kant dan moet blijven als je dan omstapt. Hè? Nou, zeg je het dan. Nou, dan gaan we nou bij 84. Ja? Ja. Je goed er net altijd van leven, zeg maar. Nee. Zo'n malkerit die bracht me hierop. Mijn schoonzoon die helpt me mee. En mijn paardjes. Oh ja? En mijn oude kerel liggen nemen. Ze doet daar niks aan. En nou ja, ik ken alleen nog niks meer. Als ik het samen wat de pasje ken, dan is het klaar.